vervoersmobiel ondernemer. Met de kar voor zuivelproducten maak ik iedereen gelukkig. De vrouwen vertrouwen mij allemaal. Bij de een hou ik een ouwe hoerverhaal. Bij de ander ben ik wat sneller klaar. De vrouwen vertrouwen mij. Er zijn erbij waarvan ik hun geldzaken regel. Ja, want ik ben een vervoersmobiel ondernemer. Klanten die ik heb moet ik laten vernemen dat ik heel erg wijs met hen ben. Een klap op het kontje, een kusje op het mondje, een kaartje voor iemand in het ziekenhuis, een fruitmandje voor de zieke thuis. Maar het is niet altijd feest. Zo ben ik laatst op een dag bij 3 begrafenissen geweest. Ja, want dat is ook de taak